Goeienaand, al mijn vrienden. Ja, kijk, ik was nog afgelopen tijd dus ik zo bezig, man. Ik nog kaas gehad, toen nog in het bijen video's te gaan maken. Maar ik is terug. Ik was nog altijd terug geweest. Dus ik is nog bezig om nog is een lekker van de middagse kost. Zijn vlees en wit, als je met keersjes en zo, dan die goed raakt me zo op, man. Iets is maar 3 dagen aan elkaar, zelf kost en zo, right? Was het dus toen nog niet. En was nog bezig, ik heb nog bezig binnen met mijn andere video's hier op mijn rekenaar. Dit is vlak voor me, zo mee voor me. En ik werk nog van die telefoon af. En dan zit ik nog op mijn WhatsApp, mijn machine met zo'n webcam. Daar was ik nog bezig. Ik ga nu nog een, ik ga een beetje langer gewoond. Ik moest ook een kort clips gemaakt, maar ik ga vandaag een beetje langer maken. Die ding is dit dat als dit 2-3 woordjes en dan gaan we nog rijden. Hij short, hij YouTube shorts. Nou, ik van je gaat een beetje langer video's maken vandaag. Jong, ik drink nog die water, want ik heb nog gegeten en het is nu niet, dus het is vet teruggekozen en zo. Ik mag niet dat eten, maar anders weet. Maar nee, wat voor andere mensen om je veel nou een beetje te spoilen, verstaan je? Nou, drink je maar nog die lauw water, warm water. Dan ging ik nou om een witte serie. En je hebt ook om je kost af te slikken. Maar wat ik wil zeggen, dat je nou op je morgen heb je zondag. En ik is iemand wat, als ik bij zondag kom, dan is ik daar. Zo ter loopt voor de veren praat, jij kerel, jij vraagt niet elke keer van mij. Ik aan moeg, en ik lijk me zoals ik je lijk. Zo of jij mij of zo wil aan varen of nog niet, is mijn probleem. Ik lijk me zo. En bepaal voor jou bij jouzelf. Want ik heb nog nooit voor iemand hier op je TikTok gezegd, jullie kan moegie aan. En is mijn probleem, verstaan je, hoe ik lijk en hoe jij lijkt. Want als je nog nooit van mij mooi verstaan, ik is nu al 63 jaar oud dan. Niet gisteren een kind. Verstaan, ik is nu al 63 jaar, ik stap alweer in mijn 64 jaar. Verstaan je me? Dat is mijn story staan zo. Los dat je kan moeg en kan, dat is niks voor jou te doen. Zo als jij niet van mij wil, als je tijd voor jokes zit, tijd voor zulke grappen niet. Je zult bijzonder ernstige zaken, wat voor ons allemaal raakt, verstaan. Van die goede mensen praat, als we staan, van ons wat we staan. Je geen onbestaan, je geen om. Wat gezegd wordt, en partij kan een inzaal leveren, according to dat wat die persoon gezegd. Misschien heb je misschien een beetje tam gevoel voor die dag, of afgemat gevoel of zo. En nou komt het bij hij, dat jij bijvoorbeeld nou met een berichtje komt, en dan geeft hij voor die persoon weer nieuwe moed voor de dag bestaan. Ik heb bij vrienden van alle zie. Ik vrienden in alle komen nog aan niet lachen. Alle komen zeker negatieve houding naar voren. Die mensen is positief. Alle geeft zomaar veel les bestaan voor die dag te gebeuren. En moet ik nog niet weer vragen, wat een groot beker drank ik die. Want dat is maar mijn beker dat ik niet nagebruik. Als ik wakker krijg en ik het door zal gebruiken. Maar kan ik niet door niet nagebruiken. Dit zo af en toe zo misschien een beetje soeibaar dit maar ook krijg. Gebeur ik me nog zelden deze dag. Maar ik drink mijn water. Zo af en toe gooi ik een beetje levende in. Of ik gooi een beetje roosmarijn in. Of ik vat de sierlemoen. Of een skil. We staan zeker goed in die water. En nou een beetje alwijn. Dan zien jullie die body butter te worden. Ik kijk door die afgelopen die kinders. Die mensen zeggen, die ene is vol bommen, zoals een mosquito omgepakt. Een mosquito omgesteekt. Niet bijten. Een mosquito bijt niet, hij steekt jou. En dan kijk ik voor mezelf, nee, ik is er nog fijn. Ik weet, hier is een merkje op mijn lichaam. Ik word niet in de kamer. Ik is gezond. Nee mensen, jullie moeten veel. Ik ga een beetje lang praten.
Ek weet nie hoe lang mag jy praat op TikTok of so, maar ek kan 'n bietjie lank praat. En dan gaan ek die video nog af en af 'n bietjie, miskien gaan ek hom miskien nog sê ook. Ek het 'n lekker dag gister gehad, Boxing Day, op straat. Ons maak elke jaar die straat toe, en dan, ons het 'n baie lang straat, mense, 'n lang straat. En maar ons, tussen die straat, in die middel is daar nog 'n straat wat deurloop, waar die strate aan twee verdeel. Maar die straat se naam aan die ander kant bly dieselfde. En nou, hier wat ons verdeel is Paulusstraat aan die onderkant, daar is die einde, die begin, en dan Solomonstraat. Sorry. Solomonstraat is die middelstraat, wat tussen die straat die loop, direk in die skool in, Nederburg Laerskool, en dan direk tot daar die polisiestasie was, in Drakensberg, en dan is hy nou opgegaan in die Ooststraat, oor Paulusstraat gaan, oor Solomonstraat gaan, daar kom jy by Biokestraat. Ek dink dit Biokestraat, daar kom jy daar uit. En dan, sorry, hy loop so reg om, verby die twee Paulus hoër en laerskool. Hy skei twee skole, en dan, hy skole dik in die hele gedeelte van onder af, tot bo by Meistraat. Dit is ons Meier en Jali en dan die Meistraat. Dus ek sê mense, ons geniet ons en ons kom by mekaar, en ons hoe lekker makiti, so sê. En dan kom al die mense, ons gee deur die maand, of so die jaar, dan gee so 50 rand, 60 rand oliepet, per kind, per gesin, per kind. En dan koop ons hulle pakkies, lekkernie, goed in bestaan, die koeldankies, chips, lekkers, alles daarin, beskuitjies daarin. Nou kry elke kind sy pakkie, en dan dan hou ons nog byvoorbeeld nou voorsorgletjies vir hulle, niks, as alles free in hy prys, en dan kry hulle byvoorbeeld nog 'n waterlam en pan spek, al die ding kry ons. So ons kyk na as kinders, en as jy wil kinders 'n geskenkie wil gee, is up to you. Sien, dis is toe, en dan hou ons die hele dag, hou ons nou sport in die straat, is dans, as toutrek, hy is die laaste vir die dag. Toutrek, en ons, noem het altyd blauw is en geel is. Op die kant met ek bly is die ewige talle, die kant is blauw, en die ander kant met die onewige talle, die kant is geel. En nou kom ons, die mense koop vir die jerseys, t-shirts, geel t-shirts, en kyk op blauw t-shirts, en dan gaan het net lekker. Ons doen elke jaar. So, julle moet probeer om ook sowieso dit aan die gang te sit. Is lekker man, om net so die kaarte enjoy vir die dag sien. En nou is lekker, en vriende en familie van ander plekke, of van nabij geleë woonbuurte, kom ook so toe wat ons ken en wat vriende is, en hulle deel die dag saam met ons. En ons eet, en ons drank, dit gaan niet lekker. Die manne wat jou XYZ wil gebruik, hy gebruik sy XYZ, en die mense wat jou koeldang en juice gebruik, daar is hulle, en dan krijg jy jou snacks, en die jong mense, dit gaan net goed, die is, maar ons hou op Boxing Day, elke Boxing Day word dit gedoen. Kersfees eet ons weer plekke, en wie wat uitgaan, gaan uit, en eet saam alle families, maar Boxing Day is allemaal terug in die straat. Ook ja, hier en daar wat uitgaan, maar ek sien die jaar nogal baie, glad nie gewoon, uit te gaat, maar daar gebring. So dis die ding mense. En nou staan 2025 vinnig na sy einde toe. Ons het ons geniet. Morgen is alweer kerk. Ek gaan morgen kerk toe. En is my gewoonte om kerk toe te gaan. En daar moet ek terugkom. En dan gaan ek maar weer verder. Ek nou so geoor eet dat ek nie nou meer lus het lichaam om morgen te eet as hulle morgen gaan. Jy skep so net liggies, want ons het ons opgehang aan die lekkerte, alles. Mense, ek nie vaak nie, maar ek dink, ek gaan eens hier stop. Ek dink 10 minuten een beetje bij je gepraat en so kort ekkie, maar ek gaan eens hier stop. Gewoonlik doen ek so 5 minuten video's, maar ek doen ze maar 1 keer vir 10. Laat het goed gaan. Geniet die aand, geniet die dag van morgen. En ons kan weer gesels wanneer ek weer in die volgende video kom. Ek het lives op YouTube. Jy kan kyk Charles Artworks as video's wat ek gemaakt het. Alles is daar. En jy kan my vraag net wat jy wil.
niet geld die raad of zo. Ik zeg aan moet je moeite aanveren, dus praat weer, ne?